Armando Obispo, jij zou liefst direct door deze deur weggelopen zijn, denk ik, hè? Naar de bus. Ja, dat was wel het makkelijkst geweest inderdaad. Want het gevoel, beschrijf het dus. Ja, het gevoel dat niet met nette woorden te beschrijven is, denk ik. Want je hoort bij deze club, je bent eigendom van PSV en dan bleef je zo'n verschrikkelijke avond. Ja, klopt, zoals je zegt. Voor mij een wedstrijd waar ik graag had willen laten zien wat ik kan. En ja, dat het niet gebeurd is, dat is baan. Mag je zeggen, het kwam er totaal niet uit bij jou vandaag? Ja, ik denk dat het zacht uitgedrukt is. Hoe zou jij het uitdrukken? Ja, het was slecht. Lelieveld is schuldbewust, dat ben jij trouwens ook, maar bij de 2-0 en de 4-0, wat verwijt jij jezelf? Ik verwijt mezelf dat ik een slechte wedstrijd heb gespeeld en dat ik een aantal fouten heb gemaakt. Waaronder waar een paar goals uitvallen. Dus. Ik verwijt me gewoon dat we niet hebben gewonnen vandaag, maar ik denk dat het ook dat ik niet als enige schuld ben. Ja. Kijk eens terug naar de 1-0. Wat gebeurt daar? Ja, ik wou een bal tussendoor spelen. En ik schat het gewoon verkeerd in en ik lever hem zo in. Nou ja, dan is het met hun kwaliteit voorin is het een koud kunstje. Neem je dat dan de hele wedstrijd mee? Want ook bij de 3-0, kort na rust, Yataren loopt eigenlijk zo door, hè? Ja, klopt. Je neemt het wel mee, maar in de kleedkamer dan... Dan maken we gewoon nog een plan met z'n allen en dan ga je met een heel ander gevoel zeg maar, de kleedkamer uit dan dat je die 15 minuten daarvoor bent ingegaan. Maar als je dan na een paar seconden alweer weer een goal tegenkrijgt, dan kan het hele plan snel de prullenbak in. Snel vergeten of toch uitgebreid analyseren en eens goed praten met elkaar, hoe zie je dat? Ja, ik denk een combinatie van beide. Het was niet goed vandaag. Dat zullen we moeten analyseren inderdaad, zoals je zegt. Maar we moeten door en volgende week moeten we er staan. En de trainer zei ook al, volgende week moeten we elkaar laten zien. En moeten we gewoon laten zien dat we er weer staan.